hebben het over klimaatsverandering. En die klimaatsverandering die heeft een nog groter effect op het stedelijk gebied. Door alle asfalt, door alle reflectie van licht. Daarom hebben we planten het nog zwaarder dan op het platteland. Nou, we moeten dan op de toekomst zijn voorbereid en gaan zoeken naar boomsoorten die straks in de toekomst goed gedijen. Bomen in een stedelijke omgeving hebben vooral last van droogte, hebben last van hitte in de straat en het drogend karakter van de lucht kunnen ze niet tegen. Dat zijn de grootste uitdagingen. We zijn met een groot onderzoek bezig. Dat heet CSI Trees. Wat wij heel graag willen is dat we voorbereid zijn op de toekomst en die boomsoorten die we nog niet in beeld hebben en nog niet kweken in Nederland, dat we die ook in beeld krijgen voor de toekomstige stedelijke groenvoorziening. We zijn hier in de NPEC faciliteiten en hier kunnen we heel precies de eigenschappen van planten meten. Dus we bieden hier stress aan, bijvoorbeeld droogtestress, zoutstress, hittestress of tijdelijke overtollig water, wat ook gebeurt door hoosbuien. En hier kunnen we precies kijken wat de reactie is van die boomsoorten op die aangeboden stress. Wat deze ruimte zo uniek maakt is dat je allerlei variabelen gelijktijdig kunt aanbieden aan een hele grote groep verschillende boomsoorten. Nou, we zitten hier op de plek waar de data binnenkomen. Elke 3 minuten wordt van elke afzonderlijke boom worden de data verzonden en die krijgen we hier op het scherm. En wat we dan kunnen doen is hele belangrijke analyses waaruit je de kenmerken van die boom onderling in beeld kunt brengen. Hoe hard transpireert die? Op welk moment gaat die echt verwelken en kan die nooit meer leven? Wat is de watergebruiksefficiëntie? Kan die koolstof vastleggen met heel weinig water? Dat willen we graag weten. De gegevens van NPEC die wij daar verzamelen, daar maken we tabellen van. Daar komen ideaal type bomen uit voor specifieke standplaatsen. Hier staan we bijvoorbeeld bij Pinus pinea. Uit ervaring weten we dat dit een boomsoort is die in het Middellandse Zeegebied in brak water goed kan groeien. Met keiharde wind, windvast voldoende is. Je ziet dat de kwekers al proactief bezig zijn. Die zijn al bezig voor te sorteren op dat veranderende klimaat. Nou, voordat je zo'n boom hebt ben je 20, 30 jaar verder. Dus zij moeten nu al weten waar ze nu al mee moeten beginnen in hun teeltplan. Anders ben je te laat. Dus wij hebben een adviserende rol in wat echt klimaatbestendige boomsoorten zijn. Die zij kunnen opzetten, zodat ze straks voldoende kunnen leveren in heel Europa voor projecten.